zei het net, toen de kamer nog niet liep, gezond ouder worden, dat is wat ik wil. Dat is het allerlaatste. Dat is ook mijn drijfveer. Ik zit nog in het verenigingsleven en dan zeg ik zo, wat ik gedaan heb ik gedaan. Ik wil je helpen, maar nu heb ik een andere prioriteit. Want ik ga een hele grote fout, maakten ze gebruik van, dat zei altijd ja. En dan hebben ze een paar keer nee gezegd en dat werkt niet altijd ook zo. Maar dat weten ze wel tot het even veranderd is. Maar we gaan gewoon door. Hè. We gaan ook weer door. We stappen zo in, dan kunt je de patch weer opzetten. Ja, zeker. Mag ik ook hartelijk bedanken. Geer ook. Toevallige ontmoeting. Dat is het leven. Ja. Als de vrij hebt, nu weer gepensioneerd bent, dan kom je lekker lui tegen. Van Bommel, daar kom ik ook lekker tegen. En Mark van Bommel, maar Mark van Bommel, dat komt ook door de sport. En ik ga in de collega, dat was Jacques Reupsoort. Dat was een man die strupte de amateurvelden af. En dat was een collega van me en daar kan er me dikker bij wie de hazen liepen. En daar had ze een meisje, had ze een geweldige voetballer. Die heeft het ook gemaakt door zijn karakter. Loopt nou triathlons. Wie is dat? Dat loopt nou triathlons. Dat is een quiz voor u. Nou, triathlons loopt ze niet alleen, hè? Die dus ook fietsen en zwemmen. Ja, en die heeft door zijn karakter was een kleinzoon van de slechter van meisje. Die hoort ook reupzaad. Nee, maar die had ook grup, zo het hem ontdekt. En daar kan ik je zo'n anekdote van vertellen. Nou, ben ik getipt, dan ging de meisje kijken en die speelde die het aanjeugd. Ja. En dan ging er wel aan, zei er, pot zit er, een tulband om, zei er, kom er het veld in, zei er, dat moet ik hebben. Kijk, dat is een bepaald karakter en de zuster gedaan. Met de Jacques zo had ook een bepaalde feeling daarvoor. En toen zag ze de vader, ik breng dich niet met de wagen naar, zit er naar trainen, ja? Met de fiets. Kijk, de krijgt karakter en hardheid door. Maar dus de speler wordt geen dat talent, wordt geen de uit meisje? Nee, uit meisje. Uit meisje, uit meersen. Ja, wordt geen de naam niet van nee, zullen we er een hoeskamervraag van maken dan? Doe dat. Ja? Jazeker, dan kan je er misschien nog een binding van maken. Die wat dan die houden, wat toch dikker moeten kijken. Zullen we nog een kleine hint geven in welk decennium dat een groot talent was? Nee. Praten we dan over deze eeuw of de vorige eeuw? Hij heeft gespeeld bij Liverpool. Oh. Ja? Hij heeft gespeeld, moet ik even nou, hij is nog even manager geweest bij Alemannia ook. En hij heeft nog een Duitse club gehad. Volgens mij is het Hamburg geweest, maar dat durf ik niet zeker te zeggen. Ja. Maar het was het type wie Huub Stevens. Ja. En Huub Stevens, dat is van mijn generatie. Ja, en het is een hele loestige, daar kent ze mij lachen. Met Huub Stevens? Nee, met de speler waar we het nou over hebben. Absoluut. Ja. Absoluut. Ja. Maar hij heeft ook de slagersmentaliteit. Ja, anders komt ze niet bij Alemannia aangeterecht, hè? Nee, dat wordt het allerlaatste. Ja. En dat is een beetje misgegaan. Soms schijnt het met centen, kent het wel eens misgaan. Verkeerde investeringen. Ja. Nou, als je een idee hebt, dan stuur een berichtje of bel even naar de omroep of zo. Dan, ik ben er inmiddels achter. Misschien hebben we iets te veel hints gegeven. Maakt niet uit. Gij zei het ook nog, voordat de camera liep. Dit huis heet een verhaal. Jazeker. Nou, vertel. Hallerhof. Ja? Haller betekent, dat heet het, Haller. Ja, dat... Hemel, wagenvuur, hel. Ja? Dus dat is een combinatie van het. Oké. En als je hier dat clipje opkomt, dat heb ik een oude mens verteld, dan is het alsof ze de hel in je is, zag ik dat. Dan was ik heel jong. Als ze berg op mos. Ja. En toen dacht ik bij me nooit, denk ik, dat was toch kwats. Wat die man zag. Maar die man, dat was op hoge leeftijd, dus wandel seks geleefd hier naar boven. En toen was dat niet zo goed verzorgd als nu. Oké. En dat heb ik altijd onthouden. Oké. Maar je wonen nog meestal natuurmensen in deze omgeving. En weet je, wij ook hier Vuilkamp een hele goede trainer. Dat woont in Aalbeek. Oh, dan denk ik dat het er niet een snor. Een serieuze, net zoals jij. Kijk, en dat zijn de mannen die hebben
hard gewerkt, geknokt. Ja. Die hebben mensen kennis, maar die zijn niet even de schoon gelopen. Nee, dat klopt. En Ja, dat kan ik beamen. Dat is ook een kwaliteit. Ja. Je moet niet menen, als je het bereik hebt, dat ze dan boven de lui staan, tussen de lui, boven de partij. Ja. Heb je trouwens, we hadden het net over Willy Dullens en dat hij voor zijn vrouw gezorgd heeft, omdat zijn vrouw ook altijd goed voor hem gezorgd heeft. Heb je een jonge vrouw? Nee, ik ben zelfstandig, al heel jong. Dus zelf gekozen single? Gekozen, half-half. Ik hou een relatie, heel jong. En die houden onder gedachten over het leven. Maar door mijn astma kon ik geen gezin. Onderhouden? Wel onderhouden, maar dat wat ik hou, dat wordt erfelijk. En die stap heb ik nooit gemaakt en niet willen maken. Want de mensen nooit zeggen dat ze ellende gehad, maar ik heb echt behoorlijk jong ertussen gehangen. Met astma en dat. En kijk, ze kallen nu over corona. Maar ik heb zelf nog met mensen met beperkingen zich aangestuurd en ik moest afstand houden met die lezingen en daar voel ik me niet zo happy bij. Want ik wil oud worden, maar niet met die beperking. En ook koolievreuger, daar heb ik veel contact met, die stuplongen houden en dat vond ik verschrikkelijk. Maar de wateropa die wisten dat ik dat ook. Ik leefde niet met de koop en door de sporten verzat ik me daar ook tegen. Maar als ik die aanvallen houden, dan word ik een paar dagen en dan zou ik dan ook weer half, dan word ik weer bezig. Maar daar wil ik met zeggen van, deze maatschappij die zeurt ook vullen. Die hebben van alles, maar die hebben niet zoveel, die hebben heel veel luxe problemen. Ja. Ja. En, we willen alles hebben. Juist, individueel. Kijken nou eens met om of te weinig. Maar als ze in de problemen komen, zijn het, hebben ze nu een showwoord voor watjes. En de psycholoog en allemaal wat te bieden. Maar dat heeft ook te maken met wat voor gezin dat is tegen kums. Kijk, en tegen hoe de generatie kums waar dat allemaal gepamperd is geworden, neemt zich vanzelf spreken aan dat alles kumsen wie stig ding zijn wilt. En gij dat niet gehoord, dat komt ze in een hele keiharde wereld terecht. Drugs en dat, en daar heb ik mee te maken gehad. En dat, Heb je met drugs te maken gehad? Ja, met mensen die verslavingswerken, doormenwerk, auto's. Groenvoorziening. En dan hou ik heel gauw Dan komen er wel eens boefjes bij jou onder de radar. Ja, dat wordt nog heel netjes uitgedrukt. Maar het circuit wordt heel diep. En dan moet ik luisteren en zwiegen. En luisteren door, maar dan moet ik zwiegen. Hey, ik vind dat eigenlijk wel, ik vind het heel dapper, maar ik vind het ook heel heftig dat je op een hele jonge leeftijd al de keuze hebt gemaakt om bewust alleen te blijven. Ja. Maar je zou het ook kunnen zeggen van ik wil geen nageslacht, maar daar had je toch even goed wel nog een relatie aan kunnen gaan. Dat weet ze niet, maar ik ben altijd zelfstandig geweest. Echt zelfstandig? Echt zelfstandig. Ik ben een geboren regelaar. En ik geef jij dat heen, maar niet de bus. Dan komen de vrouwen weer in het spel zeker. Kijk, en dat heb ik ook door mijn vak jong gezien. Het zijn toch maar speeltjes soms. Ja. En dat heb zich onderling nodig. Maar het moet een evenwicht zijn. En het leven heeft te maken met vertrouwen. Als het vertrouwen weg is, dan is het... Ja, ik ben het helemaal met jou eens. Helemaal. Cameraman, hoe ver zien we? Ja, ik word er knop niet uitgezet, dus ik heb geen idee. Oh, dat is geen idee. Even denken, maar ik moet dat goed tellen. 42, dus ik denk nog... dat is nog 2 minuten, nog 1 minuut moest even vullen. Nou, we moeten nog 1 minuut vullen. 1 minuut vullen? Ja. Waar zullen we dat mee doen? Dat jij opstapt en ik geef ook een zetje zo in de Nee, dat wil ik nooit. Moet ze zelf doen. Oké, dan moest ik zelf een zetje geven. Of een schop onder de... Nooit nodig, het wel heel jong. Kijk, vaders die geven zich wel een schepje met de intentie van... Corrigerende tik, hè? Je moet beter opletten. Ja.
En in die tijd waren onderwijzers, dat was een vak, die durfden onnig te doen. Maar nu is het soms omgedraaid, daar heb ik moeite met. Hij staat er langs mee en wij zoeken bij L1 mensen voor het L1-panel. Ik denk dat die man, die moet winnen. Toch? Ja. Ja, doen we ook met ons team een oproep voor. Dus Wie weet, is dat wat voor ook misschien? wie weet, als je met een oude Limburger wint, Ja? zeg ik nu ja. Dat is een goeie, ja. Ja. Is dat een mooie oetsmieter? Dat is een goede Ja, hè? deal. Oké.